Gaat hij goed, Henk? Jazeker. Zit er wat op te komen, Henk? Kom maar. Daar komen we. Nee. Daar is. Laat hem eens even zien, Henk. Goed zo, jongen. Is mijn best of niet? Goed gedaan, hoor. Super, jongen. Knoepers. Very nice one. Yeah. It's on. Heb je hem? Yep.